Gaat-ie? Ja. Wat is dit nou weer? Oh, je bent met je veten blijven haken. Staat hij er mooi op? Helemaal goed. Yeah! Lekker spitten, jongen. Hoe heet dat spelletje met die stokjes? Mikado. Mikado. Het is weer Mikado in de rivier. Maar Erik zag een klein gaatje onder de boom daar. En daar pasten we net doorheen. Pak eens heen. Volgende etappe, komt u maar. Deze, die wordt nog even spannend. Dat is een probleem voor over 5 minuten. Eerst moeten zij nog door het gat door de boom daar. Ze komen eraan. Ongeveer.
Er overheen of met even terugstikken? Die schiet terug. Ja. Het is echt puzzelen. Maar volgens mij komt het goed. Nou, de volgende is het kleinste boompje, maar wordt waarschijnlijk het lastigst. Ja, die steen weg. You were such a good girl, hey? It's okay. Een geluidje. Dan help je wel al een beetje recht houden. Dus misschien... Wacht maar. Zit ik aan de goede kant? Ja, ik zit aan de goede kant. En niet mijn hand tussen de kano en de... One down. Reken op glipperij. Ik wil hier staan. En dan is die een stuk luchtig. Ja, twee kanten staan. Ja, precies. Twee kanten staan. En dan kijken we het, denk ik wel. Gang is alles. Was het idee? Is dit hè? Ja. Ik stel voor dat dit de laatste hindernis is, jongens. Lijkt me goed. Nou, daar hebben we niet best goed doorstaan hier al die hindernissen. Freedom. Onwards to the lake. Hey, puppy, what do you think? Dat in de verte is het meer. En de rivier had nog één laatste grote verrassing voor ons. Maar met een aanloopje, gang is alles. Ja jongens, helemaal goed. Het is laat. We kunnen nog een beetje zien, maar het is behoorlijk donker. En we hebben net het meer bereikt. En ik weet niet of we ze kunnen zien, daar zijn ze, de jongens. Wat een dag zeg. Oeh. Nice. We zijn er.